Op een mooie zomerdag bezoeken vooral de toeristen de beide havenpieren. Maar 's avonds komen de vissers met hun families. Er heerst een gezellige sfeer. Maar wordt er ook vis gevangen? Zien is geloven. Dus uw regioreporter gaat op onderzoek. Ja, alles. Alles? Ja. Alles wat voorbij komt? Ja, wat maar komt. en neem je het ook mee naar huis als je wat vangt? Nee. Nee? Nee. Ja, pa, we hebben toch wat gevangen? Ja? Ja. Daniek, vertel eens, wat hebben jullie gevangen? Een vis. Echt? Hoe groot? Zo. Zo groot? Ja. En die, heb je mee naar huis genomen? Ja. En toen? Nou, toen is hij dood gegaan. Oh ja? Hoe kwam dat? Nou, omdat, dat weet ik niet. Dat weet je niet? Misschien weet papa dat. Nee, niet. Loont het nou om hier te vissen? Nou, het loont je slaaprust. Je slaapt er heerlijk van. Ja, maar ik bedoel, ook voor je maag wordt er wat gevangen, bedoel ik. Ja, ja, ja. Ik heb gisteren mijn broer, die heeft er, nou, hoeveel? Arm? Nee, het is nou leeg, maar gisteren heb ik twee makrelen lekker gevangen. Oké, hoe groot? En daarvoor had hij zo. Het is hier gewoon zomers heel erg leuk om te vissen en om te zwemmen. Ja. En ik klim rotsen. Op die en, grote rotsen? Ja. Dat is heel gevaarlijk. Nee, is leuk. Ja, ja. Maar het is wel gevaarlijk. Ja, het is wel gevaarlijk. Dat klopt. Mag dat van je mama? Ja, ze deed het vroeger ook. Is het waar? Ja. Ja, ik ben haar mama. Ah ja, echt waar? Ja. En is ze er wel eens afgevallen? Nee. Nooit? En jij? Ik ook niet. Als ik jouw papa was, dan... Ja, jij weet best wel. Oh ja, en ik vis met een draadje tussen de rotsen. En dan vang ik krabben, zeeduiveltjes. Ja, wij gaan hier ook gewoon vissen en zo. En rotsen klimmen. Ja. En zeden. En jij mag het ook al van je ouders? Ja. Maar stel nou dat je een dochtertje had, hè? Ja. En drie. Ja. Mocht hij hier spelen? Nou, dat weet ik eigenlijk nog niet. Maar ik ben altijd wel een beetje bang, hoor, dat ze er tussen vallen inderdaad. Maar ja, hun zijn het gewend, dus ja, dan gaat het... Kijk, over het algemeen gaat het altijd goed, dus... Oké. En dan valt het lood er niet vanaf. Bent u nou een gelegenheidsvisser of een regelmatige visser? Ik ben een gelegenheidsvisser. In de vakantie? Nee. Als er die makreel zit, dan ben ik van de partij. Dat is de enige tijd van het jaar dat ik vis. Ik heb niet het gevoel dat er vanavond makreel zit. Ja. Ik was hier gisteravond ook en toen zat er wel makreel. Oké. Okay. Ik dacht, misschien heb ik vanavond weer geluk. Waar vist u op? Ik vis ook op makreel. Maar waarom niet? Kijk, als ik ben geen visser, hè, maar iedereen vist hier op makreel en niemand vangt wat. Dan zou ik, als ik u was, op kabeljauw gaan vissen. Ja. Is dat nou een volwassen maat? Of is het... Ja. Zo, wat mooi. Minimummaat is 26 centimeter, minimummaat. Ja, ja. U bent die buurman? Nee. U bent die buurman? Nee, ik ben zijn buurman niet. Nee, maar u rookt ook niet? Jawel. Ja, maar geen makrelen. Nee, makrelen rook ook zelf. Maar u vist niet zelf? Ook. Oké. Niet op het moment. Nee. Maar ook op zeebaars? Ja. En wat is het geheim van vissen op zeebaars? Dat moet u aan Westen vragen. Ja? Meneer, wat is nou het geheim van het vissen op zeebaars? Geduld. En ja? Weten waar je vis. En, ja, maar dat doet u hier ook op de pier? Ja. En wat voor aas gebruikt u dan? Een levende makreel. Meen je dat dan? Ja. Een levende makreel? Ja. Maar hoe kom je daar dan aan? Door ze eerst te vangen. Zo, dus u begint? Ik wil eerst een makreeltje vangen. Ja. Beste kijkers, het is een mooie avond. Wel te rusten. Goed, man. Ja, ik ben oud weg.